Intense Festival staat bekend om de compleet uitgewerkte thema's, enorm gedetailleerde decors, overweldigende podia en adembenemende shows. Maar hoe komt zo'n festival tot stand? En wat is er allemaal voor nodig om jou als bezoeker intens te kunnen laten genieten? In Steps Before the Game, The Road to Intense Festival, laten we je zien hoe we toewerken naar Intense Festival. En nemen we je mee naar een aantal van de vaak Brabantse partijen die bijdragen aan het succes van Intense Festival. In deze aflevering zie je wat er allemaal komt kijken bij het halen van een drankje en wat er nodig is om water op het festivalterrein te krijgen waar geen voorzieningen zijn. Wij leveren het totaalpakket bij Intense. En dan heb je het zowel over de bieren als alle overige dranken. Maar ook bijvoorbeeld speciaal bieren. Maar ook de materialen. Zodat de bezoekers op iedere gewenste horecapunt een lekker koud Bavaria biertje in ieder geval kan nuttigen. Wij doen het al sinds 2007. Zijn we partner van Intense. En het is van een redelijk kleinschalig festival uitgegroeid naar een van de toonaangevende hardstyle-evenementen. Waar wij als Swinkels Family Brewers ook trots op zijn. Waar wij al onze bieren in ieder geval ook graag laten kennismaken met het publiek. Er komt redelijk veel bij kijken. Het begint eigenlijk al met in het begin inventarisatie maken. Waar komen precies alle horecapunten nadat je de evaluatie hebt gedaan met de organisator. Dus van welke punten goed zijn gegaan, welke zijn minder goed gegaan. Op basis daarvan richt je weer samen een volledig festivalterrein in waar de bezoeker gewoon het snelst mogelijk een lekkere Bavaria kan drinken. Daarnaast uiteraard ook je logistieke planning, maar ook een assortimentkeuze. Welke bieren en welke dranken wil je eigenlijk maar allemaal aan gaan bieden. Maar ook bijvoorbeeld welke moet je voldoende op voorraad hebben als buffer. Want tijdens het festival zul je altijd zien dat er bepaalde dranken iets harder gaan dan andere dranken. En daar moet je wel op anticiperen. Zodat in ieder geval de bezoeker geen last heeft van alle perikelen die achter de schermen plaatsvinden. Maar gewoon kan genieten van een welverdiende drankje. Intense voelt zelf ook als een warme familie voor ons, zodat we het eigenlijk dagelijks ook ervaren binnen ons bedrijf zelf. Maar de lijnen zijn kort, er wordt snel geschakeld, niemand die loopt het kantje eraf. Iedereen heeft hetzelfde doel, namelijk om een zo mooi mogelijk festival daar neer te zetten. In dit geval eind mei. Zodat we in ieder geval zelf al met hetzelfde doel nastreven. Je merkt ook bij onze monteurs en chauffeurs dat ze gewoon zien en ervaren dat ze voor een heel mooi project bezig zijn, waar ze ook heel graag een onderdeel van uitmaken. En daardoor merken wij zelf dat wij heel graag gewoon onderdeel uitmaken van de Intense familie. Maar willen we zelf uiteraard ons beste beentje ook voorzetten. Om een koud biertje aan de bar te kunnen krijgen, is er ook op het festivalterrein best wat voorbereiding nodig. Stiekem zelfs onder de grond waar ze op dat moment lopen, daar lopen gewoon bierleidingen door. Die worden door ons en door partners ingegraven, zodat ze op de beste punten in ieder geval naar boven komen. Dus daar komt ook wel het een en ander bij kijken. En dan ben je al een maand van tevoren ben je dat al aan het afstemmen met een organisator. Niet alleen bierleidingen worden ingegraven. Ook voor de watervoorziening worden er de nodige leidingen ruim voor het festival al ingegraven. Om zo te zorgen dat er op de plekken waar dat nodig is, water beschikbaar is. We zijn vandaag bij MTD en wij doen de tijdelijke drinkwater- en afvalwaterinfrastructuur bij Intense. We doen dit al sinds 2014. Toen was er nog maar 900 meter aan hoofdleidingen op het festival. En nu is dat voor de komende editie 14,5 kilometer om overal de camping en het terrein te voorzien van tijdelijk drinkwater en afvalwater. Water komt uit het ondergrondse waterleidingnet wat onder de gemeente Oosterwijk ligt. Vanuit hier wordt het water opgevangen in hele grote bufferzakken en met drukverhogers en pompen naar de juiste plek gebracht. Daarnaast wordt er dit jaar ook water gewonnen uit rivier de Voorste Stroom, die door het campingterrein heen loopt. Zo probeert Intense ook op het gebied van duurzaamheid iedere keer weer te verbeteren. Wij doen dat door middel van drinkwaterbesparing en tegen eenmalig gebruik van plastic gaan. Het drinkwater besparen doen we zoals bij Intense de toiletten zetten op grijs water. En het afvalwater van de toiletten en douches kunnen wij filteren zodat je het kan hergebruiken.
Daarnaast besparen wij drinkwater door onze buffer die we gebruiken bij Intense. Door heel goed het niveau te monitoren, zodat je niet een volle buffer hebt na het evenement wat je dan weg moet gooien. Naast de duurzaamheid is natuurlijk ook het plastic bekerverhaal, maar ook de draagtrace bijvoorbeeld. Daarin zijn we ook met Intense continu in gesprek. Hoe kunnen wij het festival op zo'n duurzaam mogelijke wijze inrichten. Zodat de bezoeker in ieder geval ook een steentje kan bijdragen aan een betere wereld. Het is ook een stukje beleving en een stukje perceptie. Bezoekers moeten op een gegeven moment in de gaten hebben van thuis gooi ik een plastic beker ook niet op de grond. Bij een festival zou het net zo moeten zijn. Dus je levert ze op bepaalde punten lever je gewoon in, zodat ze op de juiste duurzame wijze weer gerecycled kunnen gaan worden. En uiteindelijk een mooie bijkomstigheid is natuurlijk dat het voor de plaatjes veel mooier is als je een mooi schoon terrein hebt ten opzichte van een met plastic bezaaid festivalterrein. Ondanks corona hebben wij in de jaren niet stilgezeten, ook niet bij Intense Festival. Daar hebben wij de infrastructuur hebben we ook in de grond al kunnen leggen om zo te besparen op het gebied van materiaal en arbeid. En voor Intense ook dat je een hoofdnet gaat ingraven over het festivalterrein. Dus als de bezoeker over het festival loopt, dan kan best wel eens dat hij over onze lijn loopt zonder dat hij of zij het merkt. Ja, Intense is natuurlijk echt op een weiland, ergens midden in een weiland. En er zit voor de rest helemaal geen water op het terrein. Dus de infrastructuur op de camping leggen wij volledig bovengronds elk jaar aan. Dit gebeurt met grote pompen om het afvalwater weer weg te pompen. En om de piekmomenten voor de mensen op de camping op te vangen. Je moet je voorstellen, er zitten duizenden mensen op die camping. Die willen 's ochtends allemaal tegelijk gaan douchen. Dan wordt er dus in één keer tijd heel veel water verbruikt. En om dat op te kunnen vangen bufferen we het drinkwater en het douchewater van tevoren. 'S Nachts vullen we dat bij, zodat we kunnen zorgen dat de mensen gewoon kunnen genieten van een lekkere douche 's ochtends vroeg. Een half jaar, 3/4 jaar van tevoren. Dan gaan we met de organisatie zitten om de eerste plannen al door te nemen. Kijken hoeveel aantallen toiletten en douches er op het terrein komen. Waar ze op het terrein komen te staan. Zodat we goed kunnen inschatten hoeveel water we naar welke zone toe moeten brengen. Met die informatie gaan we dan vervolgens een design maken, hoeveel leidingen, welke diameter en welke pompen we nodig hebben op welke locatie. Voor ons is Intense sowieso ontzettend leuk omdat het eigenlijk een beetje een thuiswedstrijd is. Het is vlakbij. We werken over heel de wereld en dan is het ook wel heel gaaf om zo'n groot festival op een steenworp afstand van je hoofdkantoor te hebben. Daarnaast is het voor ons een hele grote klus omdat het terrein best wel lastig is omdat er maar weinig aan- en afvoerpunten zitten. Het is vooral een heel groot weiland. Dus dat betekent dat we kilometers weg moeten pompen voordat we bij het hoofdriool zijn. Dus dat betekent dat het afvalwater van de camping bijvoorbeeld 1,5 kilometer aflegt voordat het bij het riool van de gemeente is. En hetzelfde geldt eigenlijk voor het drinkwater. Er staan ook drukverhogers die zorgen dat er genoeg water tegelijk door alle leidingen heen kan en de badhuizen kan voeden met voldoende water om alle mensen naar de wc te kunnen laten gaan, te kunnen laten douchen. In 2022 wordt het water voor het eerst digitaal real-time gemonitord. Zo kan er continu het verbruik, de flow, de druk en de capaciteit van het water in de gaten worden gehouden. Maar ook de kwaliteit van het water. Een ander heel belangrijk onderdeel van ons werk is het waarborgen van de waterkwaliteit. Je moet je voorstellen dat er kilometers de drinkwaterleiding op zo'n terrein ligt. En wij moeten ervoor zorgen dat het ook in drinkwater blijft. Van tevoren doen wij alle leidingen spoelen, desinfecteren. En wij nemen uiteindelijk op alle inkoop en alle eindpunten watersamples om te checken dat er geen bacterie in het water zit of dat er kans is op Legionella groei in ons systeem. Om ervoor te zorgen dat eigenlijk elke bezoeker van Intense kan genieten van veilig drinkwater. Inmiddels is de opbouw al begonnen en zijn niet alleen de leveranciers die in Steps Before the Game voorbij zijn gekomen, maar nog vele anderen druk in de weer om te zorgen dat jij komend jaar eindelijk weer Intense kan genieten. Abonneer en doe een duimpje omhoog als jij deze serie interessant vond. En laat ook gelijk in de reacties achter over welke onderwerpen jij graag nog meer te weten wilt komen. Tot bij Intense Festival 2022. Step into the game.